Wow, kijk deze slime. Yo guys, Job hier, aka DutchTuber. Super nice dat jullie kijken naar deze nieuwe video hier op mijn YouTube kanaal. Vandaag, jongens en meisjes, heb ik weer een aantal filmpjes voor jullie klaarstaan die extreem satisfying gaan zijn. We gaan namelijk kijken naar wat er nou eigenlijk in stressballen zit. Wat ik me eigenlijk best wel heel erg afvraag. Ik heb het al een keer gedaan, maar deze keer gaan we kijken naar meerdere en verschillende soorten stressballen. En daar zit schijnbaar ook heel erg raar spul in. Daarnaast gaan we kijken naar de zogenaamde watermeloen slime en de ijsberg slime, die schijnbaar extreem satisfying zullen zijn. Dat leek te rijmen. Nevertheless, like deze video voor extra geluk in je leven. En als jij geen normale baas bent, maar een opperbaas. En abonneer natuurlijk geheel gratis op mijn YouTube kanaal als jullie dat nog niet hebben gedaan. Laten we gaan beginnen met deze video, jongens. Let's go. Oké, jongens en meisjes, wat zit er in deze huge ass stressbal? Ik ben benieuwd. Het is een Kirby stressbal. Oh my god, jongens en meisjes. Oh, what the hell is dat? Wow, dat kwam er makkelijk uit. Wow, jongens en meisjes. Orbies. Dus er zullen gewoon ook soms orbies in een stressbal zitten. Dat had ik legit niet geweten, to be honest. Ik dacht altijd dat er een soort van slime in moest zitten. Oh my god, what's inside, jongens en meisjes? Ik ben heel erg benieuwd. Wow, dat is gewoon letterlijk scheerschuim. Of nee, wacht, het is geen scheerschuim. Er zat een soort van slime in, denk ik. Oké, wat zit er in deze soort van... I don't know what it is. Een soort van kuikentje of zo. Let's go, jongens. Wat zit erin? Ik ben super benieuwd. Knip hem open. Ik wil het weten. Het is... Ik ben zo benieuwd. Oeh, er zit echt iets heel raars in, jongens. Het lijkt wel op een soort van slime. Dit is dus wat erin zit. Het lijkt wel op een soort van slagroom, scheerschuim en slime tegelijkertijd. Ik wou ook altijd weten wat er in dit soort dingen zat. Van die soort van dieren die je tot heel ver kon uitrekken. En daar gaan we nu achterkomen. Let's go. Wat zit erin? Wat zit er... Wow. Er zit er gewoon een soort van kralen in of zo. Dat had ik serieus niet verwacht, to be honest. Maar dat zit er dus altijd in die stretchable animals. Dit is weer een beetje een normale stressbal. Waarschijnlijk zit daar gewoon een soort van slime in. Dat kan toch bijna niet anders. Let's go, let's go. Wow, wat de hel is dat voor soort van raar afgevend slime? Want het geeft zelfs een beetje af. Het ziet er niet heel erg nice uit om met je handen aan te zitten. Oh my god, jongens. Wow, wat de hel? Dat ziet er super, super, super chemisch uit. Iets wat je niet zomaar met je blote handen moet aanraken. Wow, jongens, deze ziet er ook episch uit. Dit is een beetje dat ijsberg slime. Van de bovenkant zeg maar een beetje... Wow, dat klinkt als een soort van suikerspin, man. Wow. En dit is wat erin zit. Een soort van chemische, groene, rare hulk slime of zo. Of een soort van alien slime. I don't know. Het ziet er in ieder geval best wel heel erg mooi uit. Kijk dan, jongens. Holy shit. Dit is de typische suikerspin slime, jongens. Dat maakt echt zo'n soort van spinnenweb geluid of zo. Ik moet altijd denken aan een spinnenweb als ik er... Spinnenweb? Spinnenweb als ik er naar kijk. Maar het ziet er wel echt super chill uit om zeg maar gewoon zo in te poken. Wow, wat de hel is dat gek. Dit is echt de meest gekke suikerspin regenboog slime die ik ooit heb gezien. Wow, deze ziet er pas episch uit, jongens. Dit is ook een soort van ijsberg slime, maar deze ziet er echt heel erg galaxy-achtig uit of zo. Oh my god, jongens. Kijk dan wat erin zit. Dit is dus wat erin zit, jongens. En inderdaad, een soort van galaxy-achtige paarse slime. Wow, jongens, wat de hel is dit? Het heeft zo'n soort van harde bovenkant en daarom heet het dus een soort van ijsberg slime, omdat de bovenkant als een soort van ijs ingedrukt kan worden. Wow, deze ziet er ook mooi uit, man. Oh my god, dat geluid is zo raar. I don't know, man. Oh my god. En dit is dus wat het uiteindelijk is. Een soort van rare... Lijkt een beetje op die hoemie die ook weer. Die, ik weet niet eens hoe dat heet. Maar die rare snoepjes die zo heel erg hard zijn. I don't know. Met dat zure in de binnenkant. Wow, jongens. Kijk dan. Dit is een of andere gekke watermeloen slime. Die ziet er zo episch uit. Holy shit. Oh, ze gaat dat bovenkant gaat ze door midden knippen. Dat is zoals ik net al zei. Best wel een soort van hardeachtige slime of zo. Dit is dus wat er van overblijft, jongens. Watermeloen slime. Wat de hel. Wow. Deze ziet er zo satisfying uit. Ik heb gewoon zin om het uit mijn beeldscherm te pakken tegen de muur aan te gooien. I don't know why, maar het ziet er gewoon super chill uit. Wow, dit lijkt wel een soort van planeet. De bovenkant van de maan. En holy shit, kijk dan. Wat de hel is dit, bro? Dit ziet er zo weird uit. Met echt zo'n keiharde bovenkant. Zou je die ook gewoon door midden kunnen scheuren of zou dat niet lukken? Wow, dat ziet er echt super mooi uit gewoon. Wow, kijk deze slime. Dit is dus schijnbaar een soort van greenscreen slime. Waardoor het er gewoon echt uitziet als de meest magische galaxy slime ooit. Oh my god, dit ziet er zo extreem episch uit, jongens. Wat de hel. Oh my god, jongens, wat gaat er in deze emoji slimebal zitten? Ik ben zo benieuwd. Let's get it, man. Ik wil het echt zien. Zou er een soort van... Ik denk dat er slime in zit. Dat kan toch bijna niet anders? Wow, wat de hel is dat voor gekke, doorzichtige shit? Oh my god, jongens. Dit is zo'n net slime. Ik weet niet of jullie dat kennen. Dan komen er allemaal van die ballen uit wanneer je erin knijpt. Ik ben echt benieuwd wat daar uitkomt. Waarschijnlijk echt een... Oeh, dat ziet er gewoon echt totaal niet chill uit. Oh my god, jongens en meisjes. Een roze slime. Hier gaat echt één gek iets
Hoe? Kijk dan jongens, er komt gewoon een gekke chemische roze alien slime uit ofzo. Hoe cool is dat? En als laatste de normale versie, de witte versie. Let's go man, ik ben echt benieuwd hoe deze kleur eruit. Wow, ik noemde dat vroeger op school tijdens het tekenen altijd huidskleur zeg maar. Dat is een beetje dat, I don't know, maar dat ziet er echt super cool uit. Het lijkt op een soort van vloeibaar vlees. Het is ook wel weer vies als je er zo over nadenkt. Nevertheless jongens en meisjes, vonden jullie dit nou een leuke satisfying video? En willen jullie dat ik meer video's maak over meerdere verschillende soorten slime? Of gewoon over wat er in andere soorten stressballen zit? Like deze video dan massaal. Abonneer ook zeker op mijn YouTube kanaal als jullie dat nog niet hebben gedaan. Het was je boy de Tuber. Love jullie allemaal. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Adios.